Blijkbaar had ik mijn avondmaal niet zo goed verteerd, want hij is er net terug uitgekomen. Jij. Ik ben een blogbericht aan het schrijven over alle boeken die ik heb gelezen in 2019. En dat zijn er wel een hoop. Momenteel zijn het er 58, dus zou het wel leuk zijn als ik aan de 60 of zo geraakte. En ik denk dat dat wel moet lukken, want nu ben ik halverwege een boek Grote Kleine Leugens, dus die hoort er nog niet bij. En ik was ook begonnen aan het boek Bucketlist Reizen, dus die kan er ook nog bij. En dan moet ik de volgende boeken uitlezen in 2020. Straks ga ik ze ook nog allemaal een aantal sterren geven. En ik vind dat heel moeilijk om een boek sterren te geven. Want ik kan wel zeggen, ik vind het boek goed of ik vind het boek niet boek. Maar vind je het dan 3 sterren of 4 sterren of 5 sterren? Mijn Goodreads. Mijn Goodreads statistiekjes, uiteraard is het nog niet voltooid, want ik ben er nog aan het lezen. Momenteel heb ik 17.567 pagina's gelezen en 58 boeken. Het kortste boek tot nu toe was Niet Nu Laura en het langste boek was De Zeven Zussen. Het populairste boek was Twilight en de hoogste rating had Becoming. Mijn eerste review was de review van Liefde en Gelato. Maar ik schrijf eigenlijk niet zo vaak reviews op Goodreads, dat is niet zo. En dat waren al mijn boeken voor dit jaar. Het laatste boek die ik gereviewd heb was een boek voor mijn dochters. En ik heb 116% van mijn reading challenge voltooid. Want ik heb er 58 gelezen en mijn challenge was 50. Maar zoals ik daar straks al zei, hoop ik dat er daar nog een aantal bij komen. En dat zal ook zoals ze zijn. Oh ja, ik heb trouwens een Facebookgroepje voor boekennerds. Linkje hieronder. Boekentips voor boekennerds heet hij. En het is nu 7:37 uur, wat dat betekent dat ik 2 uur aan het werk ben. En dus het is nu tijd voor mijn ontbijtje. En eerst een nieuw kalenderbriefje. Ah, het is niet scherp. Jawel. Hey, het is nu 8:30 en zoals je kunt zien is het licht aan het worden buiten, maar ik vind het eigenlijk nog altijd redelijk donker. Het is 8:30, jongens. En mijn SD-kaart is vol, doei! Hallo, het is nu 10:50. Ik heb 2 kleine brainstorms gehad. Daarnet heb ik mijn planning, allee, mijn brainstorms gedaan, zowel over zij of haar januari 2019, want die komt eraan, als blog annuari. Ik weet nog niet of dat het titel wordt. Alleszins is het nu de werktitel. Ik ben namelijk van plan om gedurende heel januari elke dag een blogbericht online te plaatsen. Hopelijk vinden jullie dat leuk. En nu ga ik foto's editen. Ik ben momenteel met foto's aan het editen. Dit is bijvoorbeeld 1 foto die ik heb gemaakt in Bratislava. Hier is de UFO Tower. Dat is hier het water die door Bratislava loopt. Dat was de Donau, als ik me niet vergis. Echt een mooie foto, vind ik. Al zeg ik het zelf. Inderdaad, de Donau. Yes!
Ik denk als je deze foto ziet, dan weet je precies waarom dat Castle of Devon een van mijn favoriete bestemmingen was. Net als deze foto. Deze. Deze. En deze. Het is nu 2:30 en mijn werkdag zit erop. Vanavond ga ik waarschijnlijk ook wel nog een vlog editen. Maar straks komt mijn zus zoals elke middag naar hier. Dus ik ga eerst met haar tijd spenderen. En middag eten uiteraard. Oké, het is nu iets na 4. En ik heb er straks mijn horloge af gedaan. Ah, hier zit hij. Dus ik ga die weer aandoen. En nu ga ik naar de bibliotheek. Want ik ga een paar dingen binnenbrengen. En ik ga misschien ook een vegetarisch of een vegan cookbook lenen. Zodat ik kan kijken wat ik wil klaarmaken voor de feestdagen. En daarnaast ga ik kijken voor een boek of zo. Of gewoon rondkijken. Het leukste van Eva wil ik ook weer uitlenen. Want ik heb die niet volledig kunnen uitlezen voordat ik vertrok. Misschien ook leuk kijken of ze leuke PlayStation games hebben. Sinds kort hebben ze Nintendo Switch games om uit te lenen en de Bip en Nieper. Ik heb er maar 2 gezien. Eén was Pokémon van Pokémon, de Pikachu. Ik heb Let's Go Pikachu. En de andere is het spel die ik heb uitgeleend, die ik straks ga tonen. Mijn toon is redelijk blauw, dus ik ga dat moeten corrigeren. Ik ging ook nog een paar boeken uitlenen om te fotograferen. Voor mijn blog, voor mijn boekreviews. En aan de eerste dag dacht ik, oei, ben dat niet vergeten. Ik ging naar binnen terug om er uit te lenen. Maar de boeken die ik wil fotograferen, staan in mijn Goodreads account. En ik heb al mijn apps dus van GSM. Ik ben ook op vakantie, dus ik heb mijn Goodreads nog niet terug opnieuw geïnstalleerd. Dus dat wordt voor de volgende keer. Maar ik ben wel geslaagd in vegetarische kookboeken. Mijn vermomde chill outfit van vandaag. En nu mijn chill outfit. Mijn chill outfit! Chillbroek, legging aan hem, komt trouwens redelijk hoog. Trui, ijsaas. Echt een leuke trui trouwens. En op mijn spier staat, Happy is not a dress size en ik heb hem erop gezet. Tijdens het fotograferen van het boek op je lijf geschreven en er nog niet afgehaald. Nu neem ik even mijn boeken mee naar de woonkamer om jullie een wiphol te laten zien. We hebben eigenlijk geen leesboeken van de wip mee. Gewoon omdat ik er geen nood had. Ik ben momenteel aan het lezen van mijn Kobo Plus abonnement op mijn e-reader. Yes. Wat heb ik mee? Een game. Namelijk de Mario en Sonic Olympische Spelen voor de Switch. Die ga ik vandaag of morgen uittesten. Misschien morgen samen met mijn zus. Het boek. Het Dagen zonder Vlees kookboek. Het Vandaag Vegan kookboek. En het Vegalicious kookboek. Uit één van deze kookboeken, of uit verschillende van deze kookboeken, wil ik inspiratie halen voor mijn oudejaarsavondmenu. Want op oudejaarsavond komt mijn zus eten, want die woont hier dan al. En komt een vriendin van mij eten. En misschien zoek ik er ook wel nog dagelijkse inspiratie uit voor dagelijkse gerechtjes.
En nu ga ik beginnen met rijst koken. Mijn rijst moet een half uur koken. En ondertussen ga ik een vlog editen. Zodat ik die vandaag hopelijk nog online kan zwieren. Omdat ik dan zo 3 dagen tussen zit. Tussen het filmen en het uploaden. Zoals het hoort tijdens vlogmas. Blijkbaar had ik mijn avondmaal niet zo goed verteerd, want hij is er net terug uitgekomen. Jij. Verder, ik voelde mij gewoon even misselijk. Mijn eten lag op mijn maag. En nu het eruit is, voel ik mij terug top. Ik zal echt aan iets liggen dat ik at vanavond, dus... Oké, ik zei dus dat ik mij perfect wil achter het overgeven, maar dat blijkt dus niet zo te zijn. Ik heb gewoon nog die overgeefsmaak in mijn mond. Zo vies. Ik heb nogthans mijn tanden gepoetst, maar het blijft er zo'n beetje in zitten. Dus hopelijk mijn mondwater gaat het er deels uit. Momenteel ben ik trouwens zeer aan het kijken op Amazon Prime. Carnival Row en Cara Delevingne speelt er aan mee. Ik vind haar echt super leuk in die serie. Eigenlijk vind ik haar in alle series leuk, of in alle films die ik al gezien heb met haar. Het is zo echt een Amazon original. Het is fantasy en I like it. Het enige nadeel is dat de afleveringen een uur duren, wat ik iets te lang vind voor een serie. Omdat je het zo niet gewoon tussendoor kan kijken. Je moet het echt kijken op de bank. Zoals een film met wat chips of zo, of met wat avondeten. Momenteel is het trouwens 3 na 8. Dus dat betekent dat ik me ga klaarmaken om te lezen. Want morgen is, ga ik weer opstaan om 4:15. Ik heb eventjes mijn raam opengezet. Gewoon zodat ik wat frisse lucht binnenkrijg. Zodat deze kamer ook wat verlucht raakt. Aangezien ik hier eigenlijk de hele dag bijna heb gewerkt. Ja, oh, ik vind dat zo irritant, die koortjes. Waarom hebben mensen niet gewoon rolluiken? Of gewoon gordijnen? Nee, zo van die trekdingen. Tijd om mijn schema verder aan te vullen en verder te lezen. Ik kan nog niet te lang op mijn buik liggen zonder me terug misselijk te voelen. En ik heb het gevoel dat die ook nog, dat de smaak ook nog ergens in mijn keel zit. Maar voor de rest voel ik me niet slecht of ziek. Ik was even verslaafd aan TikTok. Gelukkig heb ik gisteren toch het limiet op mijn telefoon gezet. Dus ik had een keer 1 keer negeerd op TikTok. Mijn limiet. Maar gelukkig zei hij zo 5 minuten later weer. En dat is zo dat stop ding dat je nodig hebt. Ja. Want je hebt niet zoveel stop signaal meer als je op social media zit. En zo creëer je wel een stop signaal voor jezelf door zo die tijdslimieten op je iPhone. Nu ga ik slapen. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren hieronder. En dan zie ik jullie morgen weer voor een nieuwe vlogmasvlog. Om 5 uur 's morgens. Doei!